Benny Miranda, Lady ER, Marcel Oosburg. Ukos dong, uko aliki. Era, uko haika. Luku, misi wiswasi in alasot fasi. Maar volgens mij denk dat wiswasi na te chobo, wiswasi ate. Soms maar is hij er zo goed uit, maar de wiswasi in den doe. Ukos don ti de me firif takan unu. So twan futu na wiswas wang dat usref mus sabi. Arki. Wala drimishi konanga filmpjes over cyanide, over goudconcessies, over zo. Mishu kotak omesanilek. Lady ER Yudati. Sabo lang me volgi. De solis tekanga bepaalde sani. Dame breiti, dame dak he. Toch, want trasma de. Zij vindt want op chimchi informatie kon praten. Alles aan nafmop of misei. Of is dat ons Oosburg hoe ne brief olanga wat dat de leden laatste tijd. Dat kon grani dat ik walo. Dat dat lekwan doxi. Alles aan sashi ei kouswari. Alles aan fini. En go informeer. En go verifiëer moro. Lekai jompo kon brak. Toch? Maar goed. Maar Lady ER. Dus dat me breed de soleilje kanga de sani. Dan tak he. Luko laat me bewan takasan voor de kel. Bakarat misi itak. Mitak oké mooi was maar de. Maar, zus, trouwens, mensen hebben veel oude moren meer, want zo lees hoe ze van een hoe ze hallo leeftijd in. En you persoonlijk, maar, I guess me maba firi, correct me if I'm wrong. I guess me zie ik je breedte, te vinden, want sani de gay one blunder voor een juka sama ik sefi. Again, zie ik je breedte, je kan ala precies zo, je kon visa camera. Want I vind wan sani voor een busi konde sama ik sefi. Mi lezers, no toch? Maar ik kan thans doen ja, want min of leg you uit, dan Benny uit, dan Oosburg uit. No, thans do leg ja, want mo takasani walees. Marcel Oosburg. Marcel Oosburg. You dat die mine first agers je verder give up no. Je verder give up. Brief me des aan view no ro komoro you if any dry a tijdje die de man bij de bezige weer bouwt ede dat ilonko even zogenaamd hoefdraad ilonko even dat is maar bijna doelek de vergeet des aan die bedoel maar brief me you het asem Oosburg dus you eigenlijk moest ori say even ori corner even noemde. Ana you roef oude politiek. Kan de Lady ER me kan begrijpt hij dat ik chinso. Maar you Marcel Oosburg schrijft you naf kong. You usabi bad na sayo kong. Dus dan na sayo kong na echt die personen je kon take op. Niet voor Suriname dus opzouten met jouw informatie. Dat we takken over ba Benny. Aso takuru dot fesi bakuru sa de karnene. Ba Benny Miranda. Yawan jaru sujuka boy. You, dus in een bribi taki, you know een mislukte bijna miljonair. Toch in een bribi taki, attendi longwa Holland toch, ik omejuka bala ik sevi longwa Holland dat de man dat de mij leggen het komit jaso. Chileman ja waf ding, de mij kei wap van odu jasa nang fuko je pufeti. De maike you say tak so fure rigera Holland dape kwasa nan ko ye pufeti. Tok da lek fay longwa Holland dape da akome sluki de kwasa nan ja baka Benny. Usaba geschiedenis mina watak daarover omdat ano belangrijk. De long kon ja so baka da ala di de kagiye tek nyang swari kontaki. Go verifier if de san na true. Dan fosi ik kan jong positief mofo. Oké. Ko beginnen de punt. Ten aanzien van cyanide. De minister van NH is nooit en nimmer betrokken bij cyanide kwestie. A importvergunning voor cyanide na Ezoti egien. Ezoti EZOTI. Toch? En a vergunning, a toestemming, je kiest voor een nationale autoriteit. Je hebt de Nationale Milieuautoriteit, de NMA. Amanategi a toestemming voor gebruiking. Dus
A informatie die wabi taki minister abiamofo abi te maken in of visa no minister abiamofo no one minister fu NH no up next te maken in cyanide. Do sap dati. Mere Marcel Oosburger en tramai Bartak concessieserie. If you abi bewijs tak wan concessieserie, dan je go pay. Want if you no go pay, dat ik aan Facebook kon ratel zomaar dan een smart en laster. If you ab de bewijs tak concessieserie, dan je go pay. Dat na punt. Oosburg je sap vast aan nego. Dus if je contact namens wan partij, moet je ons ook duidelijk maken. If je contact namens eigen titel, moet je dat ook duidelijk maken. Dat we begrijpen. Mogen we fin. Utekip chinsoblo. Drink water. Plus missie soms, we doen lekker na informatie lekker uit. Ai oefen informatie. Uno god doe lekker wat informatie, want una informatie. Una niks not in nada. De cijfer, de niks dat de magie doorlaat, like concessiehouders. Nou een lijst voor 2024. Toch dus unom god doe lekker na sanleki of smagu informatie. No, is niet waar. Sinds kort is Suriname lid van EITI. En EITI staat voor Extractieve Industries Transparency International. Toch? Extractieve Industries Transparency International. Dat wil zeggen, de T staat voor transparantie. Dat wil zeggen, alle jaren je moet make een lijst bekend naar de concessiehouders. Dus als je nog geen naar informatie of wat dossier. Nee, dit staat allemaal op de site. Dus het is aan informatie lekkie voor een lijst voor de ning en deze machine brein zo ik brein mensen deze aan informatie lekkie nou een sansa musu alla jari je moest voor toon een lijst aan voor de concessiehouders omdat je nu lid bent toch oké o drink je wat rabaka if ano wat rabako drink je go pisi do kom ten aanzien voor Pikin Saron dat na voor de smaf Pikin Saron sabi. Ten aanzien voor Pikin Sarong, minister Abiamofo no gi of teken no one concessie daarbij in Pikin Sarong. Geen enkele nieuwe concessie heeft hij getekend daar. Alle concessies zijn daarbij bedekbaar. En amataken duidelijk in het DNA, maar udulek uno jere, we prelek uno arki, u hypocriet zodanig. Toch jullie zijn zo aandachtsgeld dat we lonko. Mite chimica social media, lem sap tak mina harde bewijs mi abi. Mine kom blaf. Uno ko dulek san leki want breed me if go begin na de jari per de concessies begin prati aan het idee wegba. Oké. Kijk, we kunnen bijvoorbeeld een simpel voorbeeld nemen bij Agnesia. Agnesia is in 2012 als exploitatie uitgegeven. En if je doet exploitatie, dan kan nooit dat je kies vergunning aan jaar dat die. Is misschien een jaar daarvoor, want je moet eerst exploreren op een gebied voor je kiezing. Toch? Maar jullie komen constant van ja, abbiamo voor die vergunning. Grasalco na 2011. Toch? Sukupasi na 2015. Toch? 2 maal Roosebel na 2017. Waar was dat voor Abiamofo toen de tijd? Dus terwijl contactie, we moesten informeren boven zo'n taki. We taki over de kleine concessies voor Ronnie Brunswijk. Ronnie Brunswijk heeft 10 in totaal. En klein concessiehouder naar 200 hectare naar maximaal. Maar er ligt wel bewijs hier. En eenmaal bouwt dat de dikba, dan moet hij gewoon, ja, bewijs ja zo. Bij bouwterse persoonlijk die toestemming. Voor teken concessies, die partijgenoten, tientallen hectare. Dus amore buwan zou kan doen onde ko uluku fawo structureel asani. Finitian tijd concessies teken ook toe. De concessies voor Bravo anotide de concessies Bravo na Franco Demon betekent ding. Dus uno ko doe lek alsof doe lek uno se brudu. If u no begrijpt me ke wa life dam ko te go more betre van de sande. Maar mi hoop dat u verstaan me jij. If u doe lek uno verstaan, dan me ke wa life uitgebreid do mag